Let God use you. Take my life, my God, I pour at thy feet its treasure store. Take myself and I will be ever only all for thee, ever only all for thee. Hi, I was just doing some writing. I got new pencils. I like new pencils. Did you know that we're kind of like a pencil? I know, it sounds kind of funny, right? But we are. There's lots of ways that we're like pencils. First of all, we're only useful if somebody else is using it, if we allow God to use us. This pencil can't write anything by itself. If I lay it down here, it's going to stay there. It's not going to do anything. And that's how we are. If we're not letting God use us and use us in the way that He has planned for us, then we aren't very useful either, because we're just lying there. And also, sometimes we gotta be sharpened, just like a pencil. Do you know how we get sharpened? No, not with one of these. We do it with the Bible. The Bible shows us what we need to change in our life and how we can do things better for the Lord. And a dull pencil isn't of much use, is it? It's not really going to leave its mark on anything. But then, the most important part of the pencil is on the inside. If the lead wasn't there, it wouldn't do anything. And that's how we are without Jesus. We have to have Jesus inside of us so that we can be useful. We can have that important part inside of us. And you know, sometimes when we draw things or write things, we kind of make a mistake, right? Well, that's how we are. We sin, but we can't get rid of it by ourselves. This pencil, again, can't get up and erase anything. And sometimes when we try, we just make things worse. We just make things worse. It just got worse. But then God comes along and He says, I'll take care of that for you. And He gets rid of all of it. All the sin that we had trouble with. And He just sends it away. It's gone. And then something else. If you are a good pencil for Jesus, you're going to leave a mark behind you. People will know that you are like Jesus, and they're going to remember that about you. If this pencil was just here and didn't do anything, it wouldn't leave a mark. It wouldn't remind anybody that it had been here. But if we use the pencil, it's going to remind people that Jesus loves us and He loves them too. We used the pencil and it changed everything on the page, didn't it? Then one more thing about a pencil. If this pencil did not have the case on it, it would break very easily. We need to have God's armor on so that we can hold off the attacks of the devil, because he knows exactly what would get us. He knows exactly which darts to throw at us to hurt us. But if we have God's armor on, just like this pencil, not breaking, we'll be strong for Jesus, just like that pencil. Romans 6:19. Even so now yield your members servants to righteousness unto holiness. See you next time. Lote, Gott, die Brucke. Jag min life och kämpar di on the sign di vän me. Nej, mi gång sagt fall di time. Oh, har jag sist di align. Oh, har jag sist di align.
Hi, weet je wat? Ik heb wat nieuwe blystof gekocht. En die zijn zo fijn en scherp. Weet je dat wie zijn ook een klein beetje is een blystof? Ja, ik weet, dat heet een klein beetje van ik niet. Ik laat niet zoals dit. Weet je, wanneer dit blystof hier bloß zaten deed? Dat is niet te brukken. Maar wanneer ik dat opheef en dat bruk, dan is het ganz fijn. Dat is ganz te brukken, is dat je heet. En zo zijn we, wanneer we gaan Gott en dan heeft ons wat arbeid gegeven te doen en we laten ons brukken, dan zijn we krijgt es dus blystof te brukken. Einmal fehlt de blystof schwab te merken. Dan schaut het veel beter. Wanneer het zoals dit laat, dan is het niet zo goed. Dat is niet te brukken. Zo deed God zijn woord met ons. Dat wist ons wat we zullen ondersteunen en ook wat we zullen wegnemen voor ons leven en wat we zullen aan ons leven hebben. Weet je dat de bied van de blystof wordt merkt de grootste onderscheid is dat wat ons kan ben. Dat is niet altijd wat ons buiten. Dat is ganz ben. En dat is kracht is, wanneer we hebben Jezus in ons hart, hebben we bijna ons en dan kunnen we voor hem schaffen. En eenmaal dat we wat schrijven of molen en dat laat niet kracht is het zo. Eenmaal proberen we ons zin toe te denken en dat plus voort zelfs en dan is het veel oeier. Nu hebben we dat oeier gemerkt. Maar dan komt Gott, wanneer we hem vrij doen, en neemt dat ganz voort. Hij vergeeft ons en neemt de zin ganz voort voor ons leven. Nu is het ganz fit geworden. Weet je, wanneer ik dit blystof heb, en ik dat bloos hier hand zaten doen, dat deed niks. Kost niet zijn dat dat blystof hier weer was. Dat blystof moet schaffen voor mensen te zijn dat Jezus is aan ons. Mensen kunnen niet aan zijn hart zijn. We moeten die wezen waar dat laat wanneer Jezus in ons hart is. Eén ding meer. Dit blystof, wanneer het hart niet dit halt hierom, dat wordt zeer leicht weggaan. Gott heeft alle soorten voor ons reed gemerkt. Hij heeft de waarheid. Hij heeft God zijn woord reed voor ons gemerkt. En wanneer de duivel komt naar ons en zegt dat God niet ons leven deed of we zullen wat zin doen, dan gaan we dat bloos in God zijn woord lezen, waar we zullen met dat schaffen. En God heeft dat ganz reed voor ons gemerkt, dat we zullen dat iedere dag aangaan. We zullen iedere dag God zijn woord lezen, dat we gaan de duivel wegschaken met de waarheid. En krijg zo is het blystof. Want het hat niet dat halt hierom, dan wordt het zeer leicht zijn om dat te merken. Maar nu heeft het wat ganz ramzig. De waarheid, dat heeft God zijn woord. En nu is het niet zo leicht twee. Nu is het ganz sterk met God zijn hulp. En krijg zo Chavi. Rema 6:19. Zo heeft jene geleden nu aan de gerechtigheid te dienen, door die heilig worden. Zijn we ons nächste Mal.